Beste kijkers, beste luisteraars. Ik heb eigenlijk een catchphrase nodig volgens mij, hè? Als ik dit ga doen. Alle YouTube kanalen die ik volg hebben zo'n beginzinnetje. Ik erg me er altijd aan, maar dat is dan toch iets wat blijkbaar werkt. En dan moet je dat hebben. Ja, ik denk dat ik het gewoon helemaal ga doen. Ik denk dat ik gewoon helemaal de YouTube content creator in mezelf ga omarmen. En gewoon in mijn eentje in de kamer ga zitten praten. Met jullie, met de kijker. Dan zien we wel als experiment wat daar weer van komt. Want we hebben nu de verkiezingen gehad. En een hele grote verrassing gehad. Namelijk een monsterzege van Geert Wilders van de PVV. En daar zijn heel veel mensen heel erg van geschrokken. En nu zijn de rapen gaar. En ik krijg ook allemaal vragen van mensen die vragen aan mij van hoe kijk jij er nou naar? En mijn neiging was eerst om maar gewoon te zwijgen en niks te zeggen. En op Instagram ben ik nu gewoon alleen nog maar foto's aan het posten. Omdat ik ook niks meer, eigenlijk geen woorden meer heb voor de situatie. Maar dat heb ik eigenlijk al 2 maanden niet. Sinds Israël, Palestina en Hamas en de conflict daar. Dus ik heb ook niet echt zin meer om iets te zeggen. Want dat wordt toch altijd verkeerd begrepen. En ik ben eigenlijk weer terug naar de plaatjes. Want plaatjes zeggen eigenlijk meer. Want dat is altijd multi-interpretabel. En meer duidig en meer lagig. Dus je kunt eigenlijk niet echt één ding zeggen met een plaatje. En Instagram is eigenlijk sowieso bedoeld voor plaatjes, dacht ik ineens. Dus daar zie ik al aan mezelf dat ik totaal in de war ben. Nu moet ik zeggen dat ik toch ook wel gevoelig ben voor de verhalen voor de vraag van mensen van hoe kijk jij hier nou naar? Ik vind het ook wel een leuke vraag. Ik heb het idee dat het interessant kan zijn om eens even te kijken of er een antwoord mogelijk is op die vraag. Ik vind het wel een leuke uitdaging. Dus misschien is dit gewoon een kijkersvraag of een lezersvraag. Misschien moet ik het gewoon zo oplossen inderdaad. Ik kreeg verschillende berichten, onder andere hier iemand die vraagt wat is jouw analyse van de uitslag? En hier schrijft iemand anders. Ik ben zo benieuwd naar je take van de verkiezingen. In mijn omgeving gaat iedereen ervan uit dat ik het heel erg vind dat PVV gewonnen heeft. Waarom worden al die rechtse fascisten ineens gekozen in Europa? Nou, dat is een beetje de teneur. Dus mensen die vragen dan, hoe kijk jij daarna? Ik vind het wel een interessante uitdaging, denk ik. Om gewoon eens te proberen om in deze kamer te gaan zitten. Om te kijken of ik die vraag kan beantwoorden. Hoe kijk ik daarnaar? Ja, mijn antwoord is eigenlijk echt heel erg complex en ingewikkeld. Maar ik kan me ook voorstellen dat je als luisteraar, als je naar dat antwoord luistert, dat je dan vooral denkt, nee, dit is niet complex en ingewikkeld, dit is warrig. Dus dat is 1. Ja, het is heel raar misschien om dit te zeggen, maar ik ben geneigd om te beginnen, en dat is echt zo, ik ben geneigd om te beginnen bij de kredietcrisis. Omdat dat een van de belangrijkste gebeurtenissen is in de westerse wereld van de afgelopen 20 jaar, naast 9-11. Dus je hebt 9-11 en je hebt de economische crisis. De Lehman Brothers die omvalt in Amerika en dan de golfslag die dat teweeg brengt. Ik heb het idee dat mensen daar helemaal niet geïnteresseerd in zijn. En ik ben daar toevallig heel erg geïnteresseerd in. Ik heb destijds ook al die Occupy Wall Street kampen in Nederland bezocht. Om met die mensen te praten die daar heel erg hard op gingen. Ik heb er ook allemaal boeken over gelezen en artikelen over gelezen. En ik denk dat dat een heel bepalend moment is geweest. Het gevaar van zo'n oefening, hè, dat je dan in je eentje in een ruimte zit en een camera hebt en dan gaat praten. Het gevaar van zo'n situatie is dat je in je hoofd schiet. In je hoofd is het altijd een soort van heel gek doolhof. Een hele rare bedrading. En dan komt er iets uit en dat klinkt dan voor de toehoorder soms complotterig. Of dat klinkt dan als een soort van theorie waarbij alles met alles in verbinding wordt gebracht. En ik volg ook heel veel kanalen zoals Russell Brand, waarbij ik de helft van de tijd totaal mee oneens ben. Ik ben helemaal niet eens met zijn theorieën in die zin dat ik totaal niet geloof in een complot. En toch vind ik het heel leuk om hem af en toe te luisteren. Dus ik geloof veel meer in het
hoe al die mensen naast elkaar en met elkaar in gesprek zijn, dat daar in die storm, in die botsing iets gebeurt. Maar ja, als je dan zelf in diezelfde vorm gaat praten, dan snap ik natuurlijk meteen dat dat hetzelfde klinkt. Dat je dan als een soort van witch doctor al die puntjes met elkaar gaat verbinden en een enorme theorie gaat ophangen. En dat je dan denkt van kijk, zo zit de wereld in elkaar. Dus dat wil ik als eerst even gezegd hebben. Dus het is ook, want dat moet ik misschien ook nog zeggen. Ik geloof zelf niet zo in complottheorieën. Maar dat wil ik niet zeggen dat ik ook niet heel erg sympathiseer met complottheoretici. Ik heb heel veel vrienden of mensen in mijn omgeving die enorm veel complottheorieën aanhangen. En ik vind dat hele leuke mensen. En ook daar ben ik de helft van de tijd mee oneens. Maar ik heb er wel hele leuke gesprekken mee. En dus de coronacrisis heeft ons een soort van, heeft ons allen, bedoel ik, een soort van tegenover elkaar geplaatst. En daarbij is het dus een soort van de bedoeling om die complottheoretici, om je daarvan te distancieren met grote woorden en zeggen van dat is allemaal onzin, want die geloven in dat alles met alles te maken heeft en dat er reptielen zijn enzovoort. Hè. Nou, ik ben geneigd om te zeggen, nou, ik wil die mensen ook betrekken in deze soep der dingen en ik wil ook de complottheoretici bij het gesprek hebben, maar ik wil gewoon niet mee in dat één op één de waarheid is of zo. Hè. Dus wat ik eigenlijk altijd voorstel als ik met een complottheoreticus aan het praten ben, is oké, wat ik probeer is, wat ik denk ik probeer te doen is, ik probeer niet te zeggen het is een complottheorie, ik probeer ook niet te zeggen het is geen complottheorie, wat ik probeer te zeggen is, laten we eens kijken of we de redenering kunnen maken zonder aan de complotten te raken. Dus het is eigenlijk meer een soort van denkoefening of een schaakoefening. Ik denk namelijk dat het een heel groot deel van wat er aan de hand is te beredeneren valt zonder de complotten. En terwijl je toch wel elementen gebruikt van wat die complottheoretici ter tafel brengen. Dus dat is denk ik wat ook nog belangrijk is om even voor te sorteren in, als ik de gedachte verken van hoe zijn we hierin beland. Nou, en dus met dat gezegd hebbende kunnen we kijken naar die kredietcrisis. Of de economische crisis van 2008 en de jaren daarna. Ik heb altijd het idee dat daar ook heel veel mensen het gevoel hebben dat daar mensen aan de touwtjes hebben getrokken. Maar ik vind, wat ik zo belangrijk vind aan deze casuïstiek, de kredietcrisis, is dat je ziet dat er eigenlijk allerlei actoren zijn geweest in het veld die los van elkaar hun dingen hebben gedaan. En dat alles bij elkaar in een soort chaostheorie, in een soort van optimale stormsfeer terechtgekomen is. En dat heeft uiteindelijk het eerste domino-steentje doen omgooien. En dat is helemaal gaan vallen. En daardoor is het ingestort. En de film die dat voor mij het allerbeste laat zien is The Big Short. The Big Short is een film uit 2012, geloof ik. Of 2014, rond die koers. En daarin zag je eigenlijk, dat is eigenlijk gebaseerd op een boek van iemand, een non-fictieboek, die verschillende portretten heeft geschreven van die mensen die dicht op die crisis zaten. En daar zie je eigenlijk heel goed hoe die durfkapitalisten bezig waren, hoe de gokkers bezig waren in dat spel, maar ook hoe Goldman Sachs daarin stond en hoe die credit default swap ontworpen werd en hoe allerlei actoren en belangen en radertjes op elkaar inwerkten, waardoor dat systeem omkukkelde. En dus ik vind eigenlijk altijd dat een heel goed voorbeeld zodra er een crisis is. En dat hebben we eigenlijk ook, dit kun je één op één, zou ik zeggen, vertalen naar wat er met COVID is gebeurd. Dat los van hoe mensen naar die complotten kijken, er heel veel verschillende actoren in het spel zijn die allemaal bij elkaar hun eigen belangen nastreven. En wat dan zich opeenstapelt doordat dat systeem omvalt. En het resultaat is niet gering. Het is, ik wil eigenlijk een citaat voorlezen. Dit is de aftiteling van The Big Short. En daar staat dan: when the dust settled from the collapse, $5 trillion in pension money, real estate value, $400,000 of savings and bonds had disappeared. 8 million people lost their jobs. 6 million lost their homes. And that was only in the USA. Dus dit is het resultaat geweest van die crisis. Dus in de westerse wereld hebben miljoenen mensen
hun baan verloren, hebben miljoenen mensen hun huis verloren en hebben miljoenen mensen hun geld verloren. En al die mensen, die zijn er nog. Waarom is dit hele verhaal, deze hele proloog, zou je kunnen zeggen, waarom is dit nou zo belangrijk? Dat is omdat ik dit heb ik heel sterk in mijn hoofd als ik nu kijk naar links of links progressief beleid. Dus wat je hebt gezien aan de afgelopen verkiezingen is dat iemand als Frans Timmermans, die geeft een gezicht aan een nieuwe vorm van links geluid. En dat is een alliantie met GroenLinks en met PvdA. En ik denk dat het probleem van links is al heel lang dat er geen goed verhaal op links is die daadwerkelijk de daadwerkelijke dagelijkse zorgen van mensen in heel Nederland adresseert. Dus die, heel veel van die mensen, dat zijn diezelfde mensen die ik net voorlas van de kredietcrisis in Amerika. Dat zijn ook heel veel mensen in Nederland die daar door geraakt zijn. En dat zijn hele concrete problemen. En dat gaat over huisvesting, dat gaat over eten, dat gaat over primaire levensbehoeften. Dat is gewoon heel erg simpel. Hoe overleef ik de situatie op een dagelijkse manier? En dan kun je natuurlijk nu heel veel statistieken gaan aanhalen. En laten we dat allemaal niet doen. Ik denk dat die voorbeelden talrijk zijn en heel makkelijk te googlen zijn. Dus die heb je zo gevonden als je daar een beetje induikt. Ik kan ook een voorbeeld van mezelf geven. Ik doe tegenwoordig de boodschappen bij de Lidl. De Lidl is samen met de Aldi de goedkoopste supermarkt. En ik zit daar regelmatig met over te verbazen dat ik zelfs dan al kan denken van, goh, wat zijn de tomaten duur of zo? Of wat zijn de komkommers duur? En dat zijn dan hele simpele dingen. Als ik al denk van, wat zijn de tomaten duur in de Lidl? Ik heb naar mijn idee best wel de schaapjes op het droge inmiddels. Dan kun je wel nagaan wat de armste 20-30% van Nederland denkt. En je leest ook regelmatig berichten over dat mensen gewoon de eindjes niet aan elkaar geknoopt krijgen. Dus er is gewoon heel concreet, hele letterlijke, hele concrete armoede. Zeker sinds die kredietcrisis. En natuurlijk ook heeft daar het VVD-beleid van de afgelopen 15 jaar zeer aan bijgedragen. Wat ik dus heb gezien in de afgelopen verkiezingen is dat zo iemand als Timmermans, die probeert om iets gemeenschappelijks te vinden, een soort common cause tussen GroenLinks en PvdA. En die gaat dan juist op thema's zitten die naar mijn idee wel misschien voor hem en voor zijn achterban belangrijk zijn, maar die niet per se resoneren met links in een bredere, klassiekere zin des woords, namelijk de herdistributie van schaarse middelen en primaire levensbehoeften. Dus hij gaat dan bijvoorbeeld enorm flirten met Rob Jette vanuit zijn EU-achtergrond als klimaat Europarlementariër en gaat het heel erg op klimaat gooien. En daarmee wil ik absoluut niet zeggen dat niet heel erg belangrijk is. En ik heb zelf ook, dus ik heb al het idee, ik stel heel vaak kritische vragen over klimaat, maar dan denken mensen dat ik dat niet ondersteun. Maar dat is natuurlijk flauwekul. Ik heb jarenlang voor Greenpeace gewerkt. Ik heb jarenlang me zorgen gemaakt over het klimaat. Ik denk dat het probleem van je blind staren op klimaat dingen met zich meebrengt. En dit is altijd een lastig iets, want zodra je ook maar iets van kritische kanttekeningen gaat plaatsen bij het klimaatbeleid, dan word je eigenlijk een soort van naar rechts geduwd. Maar dat vind ik onterecht, want ik denk dat het juist goed is, ook voor links onderling, om een klein beetje te soebatten over die absurditeit van die klimaatdiscussie. En ik denk dat als je naar de zorgen voor het klimaat gaat kijken, dat je daar een holistische benadering voor moet toepassen. En we zien allemaal dat er veel verandert in het klimaat en je kunt het hebben over het uitsterven van diersoorten en je kunt het hebben over massasterfte en je kunt het natuurlijk hebben over de bio-industrie en over gifgassen en over al die dingen. Ik denk dat dat allemaal hele belangrijke onderwerpen zijn. En toch zie ik dat er nu een soort van absurditeit ontstaat in het blind staren op CO2, alsof dat het allerbelangrijkste zou zijn. Dat als je maar die 2%
opwarming van de aarde kan tegenhouden. Als je dat als een soort doel stelt, dat je daarmee alle problemen te beteugelen zijn. En ik denk gewoon dat dat ergens heel erg lijkt op hoe één zo'n poppetje in die kredietcrisis één zo'n doeletje nastreeft. Dus dat is gewoon één groepje binnen een enorme soep van belangen die daarvoor strijdt en die daar heel succesvol in wordt. Dus in 2009 is er een heel belangrijk stuk verschenen in The Rolling Stone in Amerika, geschreven door Matt Taibbi. En Matt Taibbi is een onafhankelijke onderzoeksjournalist die ik al jarenlang heel erg goed vind. Een van de beste journalisten ter wereld die we hebben die daadwerkelijk onafhankelijk onderzoek doet. En dit is een stuk, dat heb ik al, ik weet niet, elke twee jaar probeer ik dat stuk te delen op mijn socials, maar ik heb nog nooit ook maar iemand gehoord die dat heeft opgepikt of iemand die heeft gezegd van oh, interessant dat je dat gedeeld hebt. Dus het voelt ook altijd een beetje alsof ik een soort van heel saai, droog stuk roggebrood serveer als verjaardagstaart of zo. En dat aan het eind van de dag dat weer blijft liggen of zo. Dus het is ook altijd een beetje tricky om met deze bron te komen, want ik denk dat niemand erop zit te wachten. Maar ik vind het zelf een van de belangrijkste teksten van de afgelopen 10, 12 jaar, want het is geschreven in 2009, meteen na die kredietcrisis. Hij had onderzoek gedaan wat hij dan de Great American Bubble Machine noemt. Matt Taibbi heeft eigenlijk met dat stuk aangetoond dat juist die bank Goldman Sachs op een heel cynisch level al over een periode van decennia eigenlijk speelt met die markt zonder zich te bekommeren om moraliteit of wat dan ook. En Goldman Sachs heeft ook een enorm aandeel gespeeld in die kredietcrisis. Want wat hebben ze gedaan? Zij hebben eigenlijk samen met die acteur die in The Big Short ook wordt gespeeld door Christian Bale, dat personage, dat is natuurlijk ook een echt figuur. En in het echt heet hij Michael Burry, volgens mij. Die Michael Burry die ging naar Goldman Sachs toe en die zegt, ik wil tegen de huizencrisis wedden. Ik wil wedden dat dat systeem omvalt. En dat was, ik weet niet of mensen die dezelfde leeftijd als ik hebben of nog ouder zijn, of die zich dat nog kunnen herinneren. Maar vroeger zeiden mensen, huis is de enige investering die nooit omlaag gaat, maar altijd alleen maar omhoog gaat. En als je een beetje verstand hebt van geld en geldstromen, dan denk je, dat kan helemaal niet. Hoe kan er nou één commodity zijn die niet, waarvan de curve niet zo is, zoals eigenlijk alle commodities zijn, maar die alleen maar zo gaat. En hij is dan de eerste die die error ontdekt in dat systeem en die bubbel ziet en die zegt van, ik ga tegen dat systeem wedden. En Goldman Sachs is zo cynisch om dan hem dat te laten ontwerpen, want die denken van, nou, die gast is gek en wij gaan enorm binnenlopen op zijn weddenschap. En zo, dat is eigenlijk dat staat aan de wieg van die kredietcrisis. Hè? Daar ergens, nou ja, goed, dat is niet de veroorzaker, die bubbel is die veroorzaker. Maar je ziet eigenlijk dat Goldman Sachs op dat moment een parasiet is op dat systeem. En die gast die weddenschap maakt, die Michael Burry, ook ergens een parasitaire functie is. Maar hij handelt weer in het belang van zijn investeerders. Hij heeft een portefeuille en hij moet gewoon van geld meer geld maken. Dus zijn belang is ook heel helder. En op het moment dat hij dat ontwerpt, die credit default swap, zoals dat ding dan heet, op dat moment heeft hij dus voor het eerst een weddenschap tegen dat systeem ontworpen. En als uiteindelijk dat systeem omvalt, wordt hij ook gigantisch rijk. En Goldman Sachs wordt ook gigantisch rijk. Nou, over dit proces gaat dat stuk van Matt Taibbi. En Matt Taibbi zegt dan van, Goldman Sachs heeft eigenlijk al verschillende keren dezezelfde truc gedaan. Want hier zie je het bij deze crisis, hier zie je het bij die crisis. En hij laat eigenlijk al die 4, 5, 6 bubbels zien die zij hebben opgeblazen en hebben doen knappen, waar monsterwinsten uit konden ontstaan. Wat zo belangrijk is in dit verhaal is dat hij als epiloog van dat stuk laat hij eigenlijk zien dat groen en ecologie een nieuwe bubbel zijn in dat systeem, in dat Amerikaanse bankenwezen. En dat noemt hij dan de cap and trade industrie. En het is eigenlijk heel simpel. Ik denk dat echt iedereen dit kan begrijpen. Je moet die CO2-uitstoot zien als een pakketje uitstoot. Dus je hebt een doos en je hebt, ja, je moet dan voor je zien dat het er eigenlijk allemaal op elkaar gestapeld dozen zijn. Dus op het moment dat Nederland zegt van, je hebt 100 dozen, maar volgend jaar moet je er 80
mag je er maar 80 hebben en dan 60 en dat bouwen we af. Want dan halen we in 2030 die klimaatdoelen. Op dat moment ontstaat er een cap and trade industrie. De cap is eigenlijk het plafond. En dat plafond wordt verlaagd, waardoor er minder dozen in de opslag plaats kunnen. Hè? Zo moet je dat even visualiseren. Dus op het moment dat je dat plafond lager en lager en lager maakt en je hebt een fabriek die toch meer uitstoot, dan ga je die pakketjes verhandelen. Dan zeg je van, nou goed, we hebben gewoon virtueel gezien nog altijd 100 pakketjes uitstoot, maar wij kopen gewoon dat af doordat wij een ander bedrijf dat gaan outsourcen. En op die manier is er een levendige industrie ontstaan van pakketjes uitstoot over en weer. Dus op het moment dat je gaat zeggen van we gaan ons blind staren op CO2 en we gaan die uitstoot in de gaten houden. Op dat moment hou je er dus helemaal geen rekening mee dat we er eigenlijk te maken hebben met een geglobaliseerde wereld. En dat al die landen van elkaar die pakketjes uitstoot verhandelen. En daar komt nog eens bij, en dat laat die met Taibbi in dat stuk in 2009 ook zien, waar nog nooit ophef over is geweest, dat die cap and trade industrie ook wordt... Dat daar weer die Goldman Sachs-achtige banken achter zitten. En dat zij dus eigenlijk doordat zij ook weer in dit systeem gaan wedden, uiteindelijk diezelfde monsterwinsten beogen die ook die kredietcrisis heeft eigenlijk doen opblazen voor een deel. Dus het is eigenlijk, of het correleert met... Dat cynische spel met wedden tegen het systeem wordt nu ook gespeeld met die pakketjes uitstoot. Het grote verschil hier is dat dat dit keer, in tegenstelling tot al die vorige bubbels, is ook nog eens de winst gegarandeerd, omdat die cap, dat plafond, door overheden wereldwijd wordt opgelegd. De overheden drukken dat plafond omlaag. Dus je weet eigenlijk al de uitslag van dit touwtrekken. Je weet gewoon waar dit heen gaat op de lange termijn. En dit is eigenlijk al sinds 2009 out in the open. Dit is helemaal geen complottheorie. Dit is gewoon een onafhankelijk onderzoeksjournalistiek die nerdachtig werk heeft verricht. En die heeft aangetoond dat het op die manier, dat dit eigenlijk ook altijd meespeelt. En dus hier zie je volgens mij heel goed aan dat protocolaire denken over klimaat ook altijd weer een spel is in het geheel der spellen die gespeeld worden. Nogmaals, ik wil helemaal niet zeggen dat het niet heel erg goed is om iets aan klimaat te doen of om dat in het oog te houden. Maar ik wil zeggen dat dus zodra je dat belangrijk maakt en politiek maakt, dat je je rekening mee moet houden dat er altijd ook dit soort belangen meespelen en dit soort spelletjes worden gespeeld. En dat je dus er oog voor moet hebben dat misschien er op papier heel mooi uitziet, maar dat de realiteit heel anders is. Waarmee ik nog helemaal niet wil zeggen dat je dat niet moet doen of wat dan ook. Maar daarmee wat ik alleen maar wil zeggen is dus dat je blind staren op klimaat helemaal niet per se heel erg links is om te doen. Het is heel erg sexy om te doen. Of heel erg in de mode om te doen. Het is heel erg de bedoeling om, als je linkse stemmers voor je wil winnen, om iets heel erg algemeens te zeggen over het is 5 voor 12 en we moeten iets doen. Jada enzovoort. En dat daarmee dus, dat klinkt op papier heel goed. En dat klinkt ook heel erg mooi op de camera. En je kunt het ook in 1 seconde zeggen op tv. En dan gaan mensen jou een beetje volgen. Dat zegt helemaal niks over de dagdagelijkse werkelijkheid van mensen en over het daadwerkelijke resultaat voor mensen. Dus dat is denk ik een van de allerbelangrijkste dingen die, zoals ik het zie, is gebeurd. Is dat zo iemand als Frans Timmermans, die eigenlijk uit PvdA komt, een PvdA wat eigenlijk van oudsher een arbeiderspartij is, helemaal geen voeling meer heeft in de daadwerkelijke linkse thema's en eigenlijk dus dat klassieke salonsocialisme bedrijft. Hè. En iemand zei ook gisteren hij doet naar buiten toe alsof hij in een arbeiderswoningje of in een sociale huurwoning woont, maar hij heeft intussen een gigantische villa waar hij in woont. En volgens mij houdt hij dat ook een beetje geheim en dat is ook precies een probleem, dat je dus ziet dat zo iemand als Frans Timmermans daar op die manier in staat. Dus dat is denk ik het allerbelangrijkste om als eerste te zien. Namelijk dat de PvdA
helemaal niet links is, maar doet waarvan zij veronderstellen dat dat links klinkt of op een linkse manier sexy klinkt voor een groep kiezers die ze eigenlijk voor hun zaak willen verleiden. Dan is het denk ik ook belangrijk om in te zien dat er een aantal mensen zijn die worden gezien als rechts, die eigenlijk het omgekeerde doen. Een heel goed voorbeeld is nu Pieter Omtzigt. Er zijn verschillende pogingen gedaan om Pieter Omtzigt heel erg rechts over te laten komen. En hij wordt dus ook steeds gepakt op immigratie en op, ook heel interessant, op hoe hij denkt over vrouwenrechten, vrouwenemancipatie, homorechten, LGBTQ en die dingen. En een heel goed voorbeeld is in het NOS. Er was een uitzending van Nieuwsuur, geloof ik. Ik weet niet of ik dit goed zeg, maar in ieder geval, daarin werd eigenlijk een man in stelling gebracht die een gemixt gezin had. En je ziet eigenlijk dat dat tegen hem wordt gebruikt. En daar wordt heel erg de suggestie gewekt dat dat iets heel erg belangrijks is. En dat als je Pieter Omtzigt zou stemmen, dat je dan dus ook dat ook niet goed zou zijn voor juist die LGBTQ-emancipatie. Ook werd tegen hem een stelling gebracht dat hij zou hebben gestemd tegen een bepaalde abortuswettenvernauwing. Wat je ook kan uitleggen als een nuance. Het ging er namelijk om dat hij voorstander was, of zijn partij voorstander was van de bedenktijd van 5 dagen bij een abortus. En dat wordt dan gebruikt om hem als niet progressief of niet liberaal of niet ruimdenkend af te schilderen. En ik heb verschillende mensen gesproken de afgelopen dagen en die zeggen dan allemaal van ja, luister, ik had op mijn 20ste toen ik een abortus deed best wel misschien baat gehad bij 5 dagen bedenktijd. Dus het is eigenlijk heel maf dat soort spelletjes gespeeld worden om juist iemand als Pieter Omtzigt rechtser te laten klinken dan die in wezen is. Terwijl ik zou zeggen dat wat hij heeft gedaan met de toeslagenaffaire, dat is volgens mij een hele grote hint in. Dat is eigenlijk het beste kijkje onder de motorkap. Wat hij doet is als alle partijen doordenderen en als de slang zijn huid op verschillende manieren vernieuwt, dan blijft hij als een soort van autistische nerd, als een soort van iemand met een bepaald soort heel erg principieel denkkader, met een dwangneurotische obsessie voor regelgeving, wijzen op hoe dat ontstaat en wie wat fout heeft gedaan wanneer. En daarmee zegt hij volgens mij, ja, luister, ik wil gewoon dat wat stuk is in onze rechtsstaat, dat wil ik repareren. En hij geeft ook in diezelfde nieuwsuitzending enorm veel goede voorbeelden. En dan zegt hij ook van, ja, luister, bijvoorbeeld in de COVID-crisis werden we helemaal niet democratisch bestuurd. Maar alles werd gewoon in een torentje beslist. Dus hij laat eigenlijk daar zien dat hij heel erg een voorstander is van het een soort van repareren van al die fouten en al het ondemocratische wat gaandeweg zo gegroeid is in onze rechtsstaat. Dus je kunt hem natuurlijk wel gaan afschilderen als een heel rechts iemand die zijn bedenkingen heeft bij immigratie, wat overigens heel erg in lijn ligt met hoe het CDA daarover denkt. Of iemand die helemaal niet goed is voor de homo-emancipatie en dat soort dingen. Maar dan zie je dus helemaal niet waar voor hem de focus ligt en ook waar de focus hoort te liggen. Dus dat is eigenlijk dan ook een belangrijk element. En dan heb je natuurlijk ook nog Geert Wilders zelf, die dan heel groot is geworden. En Geert Wilders is natuurlijk extreem rechts in zijn opvatting over immigratie. Maar hij is natuurlijk wel heel links op allerlei andere vlakken. En dat is dus het maffe eraan. En dan heb je nog de boerenburgerbeweging. En eigenlijk wat je bij de boerenburgerbeweging ziet, is volgens mij heel erg ook weer in lijn met alles wat er tot nu toe is opgebouwd. Want je ziet daar ook dat zodra die stikstofdoelen op dezelfde manier als die CO2 uitstoot. Ja, we hebben in Nederland natuurlijk wel echt een stikstofprobleem. Dat zie ik ook. Maar ik zie ook dat de manier waarop daarmee omgegaan wordt, dus door boeren uit te kopen en nou misschien hebben die
die boeren wel al van vader op zoon generaties lang een boerderij. En het lijkt mij toch heel maf om dan van de een op de andere dag ineens degene te zijn die dan die daar dan uit moet. Omdat daar dus gewoon omdat je dichtbij een Natura 2000 gebied woont. En er is besloten op een soort van met een liniaal en een passer, dat het op papier allemaal er gewoon niet goed voor jou uitziet. En nu heb ik ook wel weer gehoord, en daar moet je natuurlijk ook wel eerlijk over zijn, dat hoe boeren tegenwoordig, we hebben natuurlijk allemaal een soort van romantisch beeld van een boerderijtje en een boer en zijn gezin die dan op de boerderij wonen en dat land bewerken en zo. Iemand vertelde mij van de week dat hij een boer kende die gewoon een flatje in Eindhoven heeft en die gaat gewoon naar zijn bedrijf, de boerderij, en dat is op het platteland. En dus je kunt dat ook heel erg op afstand runnen. Dus je moet dat ook niet romantiseren. En dus ook in die boerenprotesten heb ik het idee dat ook in die culture wars terechtkomt. En snel wordt getrokken in voor- en tegenstanders. Maar ik denk wel dat je kan zeggen dat net als die pakketjes uitstoot. En hoe daar zo'n bankaire sector daar bemoeienis in heeft. Dat datzelfde ook voor een deel kan gelden voor de boeren. Dus dus je ziet eigenlijk dat de boerenburgerbeweging die achterban aanspreekt, die daar eigenlijk gek worden van dat protocolaire en die eigenlijk weer voeling met de realiteit willen. Je ziet eigenlijk ook dat Omtzigt ook precies die mensen aanspreekt, die gek worden van dat protocolaire, van die toeslagenschandalen, en daar herkennen die Groningen mensen zich ook weer in. En je ziet dat Wilders die mensen aanspreekt die gewoon arm hebben en die tomaten duur vinden in de supermarkt. Dus je ziet eigenlijk allemaal van die partijen die zeg maar die niet mainstream partijen die niet meedoen met hoe het al sinds na de Tweede Wereldoorlog gaat. Dus een gangetje met CDA, PvdA, grote middenpartijen enzovoort. Die eigenlijk een soort tegengeluid formuleren in: luister, laten we nou niet ons blind staren op hoe die papieren werkelijkheid gegroeid is, met alle gevolgen van dien. Want dat werkt verpletterend voor alle Nederlanders. En dit is volgens mij een notendop wat er aan de hand is. Wat ik nu zie op onder linkse progressieve mensen, als ik naar Twitter kijk en als ik kijk naar alle mensen die ik volg, dan zie ik dat enorm geschokt wordt gereageerd op Wilders. En dat die schok heel erg te maken heeft met het racismevraagstuk en met met zijn positie aangaande immigratie en de multiculturele samenleving. En dat is natuurlijk hoe zijn partij van oudsher de media bespeelt. Dus ik snap natuurlijk die zorgen wel. Maar ik denk dat heel veel mensen daar dus een verkeerde inschatting maken van hoe slecht het er aan toe gaat in Nederland en hoe eigenlijk waarom mensen dus eigenlijk hun stem niet meer kunnen landen op partijen zoals GroenLinks of PvdA of D66. Omdat ze gewoon in de shit zitten. En omdat ze gewoon denken van, ja, dat ga ik gewoon niet stemmen. Hè? Want dat slaat nergens op. Want dat is gewoon, dat agendeert mijn hele concrete problemen niet. De afgelopen dagen heb ik veel geluisterd naar Wierd Duk van De Telegraaf. Want hij heeft eigenlijk een poll gedaan op Twitter en een oproep gedaan om in contact te komen met PVV-stemmers die nieuw waren, die eigenlijk nog niet eerder daarop hebben gestemd en die dat nu wel van plan waren om te doen. En hij brengt eigenlijk heel goed in kaart dat daar dus ook heel veel linkse mensen tussen zitten. En die eigenlijk ontheemd zijn, dus verweest of die zoekende zijn. En die dus hun stem niet meer kunnen landen op partijen zoals de partij van Frans Timmermans. Het is gewoon heel interessant om te zien wat die mensen beweegt. En dan zie je dat immigratie helemaal niet zo'n grote rol speelt. Het is bijna alsof mensen zeggen ik ga erop stemmen, ondanks het standpunt van de immigratie. En dat is iets wat je heel erg ook bij Trump zag. Dat mensen eigenlijk hun stem. En rond de verkiezing van Trump zijn er heel veel. Nadat Trump verkozen werd, zijn er heel veel journalisten geweest die daarin zijn gedoken en die met die mensen zijn gaan praten in allerlei staten van Amerika en dat in kaart hebben gebracht. En dan zie je eigenlijk ook dat mensen om allerlei redenen Trump hebben gestemd. En dat frame in de media, wat dan ons uiteindelijk bereikt, van iemand die staat te roepen dat hij een muur bij Mexico wil bouwen en mensen die daarvan schrikken, dat is datzelfde, hè, van immigratie moet stoppen, want er komen te veel mensen binnen, dat moeten we tegenhouden. Dat is iets wat mensen heel erg
hardop gaan. Ja, dat is toch een soort van angst dat er weer zoiets als de Tweede Wereldoorlog zou kunnen uitbreken of zo. Als er weer een nieuwe Hitler kan opstaan. Hè? Dus dat zie je al in Nederland met Jan Maat, daarna Pim Fortuyn, daarna Wilders en daarna Thierry Baudet. Dat is een soort van... dat is eigenlijk de angst. En als Trump opstaat, is dat ook een beetje de angst. Maar uiteindelijk zie je gewoon dat heel veel mensen helemaal niet daarmee bezig zijn. En gewoon bezig zijn met gewoon, ja, kan ik mijn tomaten nog wel betalen? Want het is gewoon onbetaalbaar. We hebben nu laatst met vorig jaar vanwege Oekraïne en Rusland wordt de gasprijs dubbel zo hoog. En... iedereen schrikt zich rot, want mensen kunnen dat gewoon niet betalen. En als je dan heel erg je blind staren op die klimaatdoelen, waarvan ik net al heb gezegd hoe dat ja, met hele grote stappen snel thuisredeneringen, maar hoe dat min of meer in elkaar zit, namelijk als een spel van allerlei actoren die belang hebben, die niet per se de daadwerkelijke klimaatdoelen primair voorop stellen, dan zie je dat een soort absurditeit ontstaan. Want dan ga je dus ook in Nederland klimaatdoelen stellen. Maar het effect van bijvoorbeeld, als je Stop Oil Now zou luisteren, of als je naar Extinction Rebellion zou luisteren, en je zou die fossiele brandstoffen afbouwen, of die subsidies voor die fossiele brandstoffen afbouwen, dan ten eerste geldt nog steeds wat ik net zei over die pakketjes. Dan ruil je gewoon die pakketjes uitstoot uit met andere landen, zoals China of India of weet ik veel, met waar die handelsverdragen dan mee zijn. Dus je lost helemaal het klimaatprobleem niet op. En tegelijkertijd zorg je ervoor dat die olieprijs explodeert. Maar als de olieprijs explodeert, dan wordt al je eten gewoon dubbel zo duur, drie dubbel zo duur, vier dubbel zo duur. Want olie is gewoon... olie zorgt ervoor dat vrachtwagens rijden. En vrachtwagens zorgen ervoor dat supermarkten bevoorraad worden. En die prijzenoorlog zorgt ervoor dat die prijzen laag blijven. En als dat niet gebeurt, dan kun je wel fluiten naar je goedkope eten. Dan is het eten gewoon heel duur. En die mensen in Amsterdam die ik dan dit weekend, of die ik dan deze week spreek, de hartstochtelijke salonsocialisten, die kunnen natuurlijk prima voor 12 euro een stukje vlees betalen in de markt met een Q. En die kunnen prima 3-4 euro betalen voor een zakje tomaten. Maar de meeste mensen hebben dat geld gewoon niet. En die zijn gewoon... ja, die zijn gewoon de lul. Dus als je dus zeg maar... en dit is alleen maar nog een heel oppervlakkig level van... de allereerste van de hand liggende klimaatdoelen. En dan kun je natuurlijk het gesprek hebben van... ja, maar hoe moeten we dat dan adresseren? Nou, daar moet je dus over in gesprek gaan. En het helpt dus niet om dan te gaan roepen van... het moet zo... en anders gaan we eraan. Want dan heb je dus niet in gesprek met de mensen die daadwerkelijk lijden onder de maatregelen. Om nog maar te zwijgen over... als je dus, zeg maar, het hebt over elektrisch rijden, dan moet je dus auto's gaan kopen van minimaal 20.000, 30.000 euro. En dat kan niet goedkoper gemaakt worden, want die batterijen, die accu's zijn heel duur. En die zullen ook altijd heel duur blijven, want die mineralen zijn heel schaars. Dus, en in een wereld waar mensen op hun 40ste, op hun 50ste nog niet eens hun studieschuld kunnen terugbetalen. En dat geldt dan voor de zelfs rijkere helft van de mensen. En in die wereld kun je helemaal niet van alle mensen verlangen dat ze elektrisch gaan rijden. En dus even die investering kunnen gaan doen. En nogmaals, misschien zijn dit allemaal hele belangrijke dingen om na te streven. Maar het zijn geen linkse dingen om na te streven. Het zijn dingen die uiteindelijk zijn weggelegd voor een kleine elite. En die elite, dat zijn gewoon de nieuwe... ja, dat noemen we nu linkse mensen. Maar dat zijn gewoon eigenlijk rechtse mensen. Of je zou kunnen zeggen dat links gewoon een elite is geworden. En dat rechts opkomt voor de algemene belangen. Wat een soort absurde omkering van dat hele veld, van het hele systeem is. Dus dat is volgens mij wat je ziet gebeuren nu, dat die wereld helemaal binnenstebuiten gekeerd is. Wat je nu ziet op links, op progressief links, is eigenlijk een hele absurde reactie. Namelijk dus Wilders wint, echt met een absurde hoeveelheid stemmen, 37 zetels volgens mij, terwijl extreem rechts altijd, sinds Pim Fortuyn, altijd min of meer hetzelfde zetelaantal heeft gehad, ongeveer 24. Dat kun je gewoon op Wikipedia teruglezen als je al die zetelverdelingen leest. Dus van min of meer 24 naar 37, dat zijn dus 13 zetels meer. Dat, terwijl je hebt al min of meer in kaart gebracht in Nederland hoe groot dat electoraat is voor extreem rechts gedachtegoed. Dat is helemaal niet zo
groot als 37 zetels laat zien. Dus er zitten heel veel andere mensen bij. Dus je zou verwachten dat zo'n winst van Wilders in Nederland een gesprek op gang zou brengen. Of een soort van introspectie of een gedachte van hoe kan dit? Of hoe is dit mogelijk? Of waar heeft dit mee te maken? En dan zou je dus, ja, dit zijn dus mijn gedachten die ik daarover heb. Maar iedereen heeft zijn eigen gedachten. Dat gesprek zou je eigenlijk willen hebben. En in plaats daarvan zie je eigenlijk een enorme impuls om... En dat is echt absurd. Vanavond in Amsterdam is er een demonstratie tegen de verkiezingen. Tegen de verkiezingsuitslag. Dus ja, hoe ondemocratisch wil je het hebben? Dus een demonstratie die wil zeggen dat ze de uitslag niet accepteren. Terwijl het gewoon een democratische uitslag is. In plaats van dus naar binnen te keren en te kijken wat dat met je doet en waar het vandaan komt, waar het mee te maken heeft en waarom die linkse stem niet kan landen op die linkse partijen en waarom die linkse mensen dan op Wilders of op Baudet of op een nieuw sociaal contract gaan stemmen. Het is eigenlijk gewoon heel absurd wat er dan gebeurt vervolgens. En ja, dus progressief links laat zichzelf heel erg kennen en komt heel erg kinderachtig over alsof ze niet tegen een verlies kunnen. En de enige verklaring daarvoor die ik kan zien is dat heel veel mensen eigenlijk vinden dat er maar één oplossing is. En gewoon namelijk hun oplossing. En dus heel veel linkse progressieve mensen zijn ook bezorgd om het klimaat. En dus is de opvatting ook van ja, we moeten wel iets doen. En het is namelijk 5 voor 12 en we moeten nu iets doen. Dus wij moeten de leiding hebben. Maar dat is ondemocratisch en dat is niet hoe het werkt. En wat ik ook al voorbij heb zien komen is dat mensen dan berichten gaan posten met de winst van Wilders en dan boos worden op dat er weer 4 jaar niks met het klimaat gebeurt. Maar tegen dat soort mensen zou ik willen zeggen van weet je wel hoe dat proces van wetgeving werkt? Want meestal is het zo dat de meeste wetvoorstellen die doen er 8, misschien 12 jaar over voordat dat implementeert in een samenleving. En ik zou zeggen dat wat bijvoorbeeld Omtzigt wil, is namelijk iets repareren van de architectuur. Dat is op een veel duurzamer level iets aanleggen, waardoor we daar misschien 100, 200, 300, 800 jaar mee vooruit kunnen. En soms moet je eventjes paar stappen terugzetten om weer vooruit te kunnen. Dus als je dan heel erg gaat blind staren op maar we moeten iets doen, dan klink je gewoon als iemand die zijn zin niet krijgt. En dat is volgens mij aan de hand, en nu kom ik denk ik bij mijn slotconclusie uit. Wat er aan de hand is iets wat je eigenlijk al ziet met dat begon eigenlijk echt op te vallen met de Brexit. En daarna kreeg je Trump en daarna heb je het op allerlei manieren teruggezien. Bij de Brexit, wat daar heel opvallend was, vond ik. De Brexit was dat weten heel veel mensen niet. En ik snap niet waarom mensen dat niet weten en waarom dat niet schokkend is. Maar de Brexit was geen bindend referendum, dat was een adviserend referendum. Dus je kunt de Brexit gewoon naast je neerleggen en je kunt je die hele shitshow besparen. Maar de realiteit is dat als je dat doet, dan leid je electoraal verlies. Dan leid je verlies als partij, als politicus. Dus je kunt het is politieke zelfmoord om niet te handelen naar wat jouw volk in dat referendum heeft kenbaar gemaakt, blijkbaar. Maar ja, de stemming was 52 om 48 of zoiets, als ik me dat goed herinner. Dus het is heel, het was heel erg 50-50 eigenlijk bijna. Dus het is eigenlijk absurd om daar dus zo ontzettende actie voor op touw te zetten. En wat je daar merkt is dat dus in die sferen, in die wereld, dat je eigenlijk heel veel families waarbij de ouderen, de vader en de moeder misschien wat conservatiever zijn, of misschien is een vader een visser in een dorpje en loopt die bijvoorbeeld tegen die protocollen van de Europese Unie aan van je mag hier nog maar zoveel en zoveel vissen en dus dat is dan moeilijk. En die kinderen die zijn inmiddels volwassen, die studeren in de grote stad in Londen en die zitten juist meer in progressieve kring. En dus dan heb je eigenlijk binnen een familie al dat de vader en moeder willen uit de Europese Unie stappen en die stemmen Leave en die kinderen die willen erin blijven, die stemmen Remain. En dan krijg je
een situatie waarin er een soort van ruzie ontstaat binnen een familie al. En waarin dat ook... Ik heb van verschillende mensen gehoord dat dat zo hard tegen hard is gegaan. Dat dat echt breuklijnen in families veroorzaakt. En datzelfde zie je eigenlijk bij Trump gebeuren. Dat mensen die voor en mensen die tegen Trump zijn, dat zulke breuklijnen blootlegt, dat dat onverenigbaar wordt bij mensen. Dat, volgens mij is dit de kern tegenwoordig van het probleem. Dat mensen zich identificeren met hun stem en met hun positie. Dus wat je dan krijgt is dat je hebt mensen, laat ik maar weer zeggen, links progressieve mensen, en die zien de werkelijkheid door een bepaalde bril. En die bril is namelijk, we moeten dit veranderen, want anders gaat het mis. En die zien dat het 5-12 is. En die zien dat op alle dossiers. Dus je merkt eigenlijk dat die mensen, die eigenlijk in dit pakketje denken, namelijk we moeten iets doen tegen klimaat, en we moeten iets doen tegen seksisme en racisme, en we moeten iets doen tegen transfobie, en we moeten iets doen tegen al die dingen die spelen in onze samenleving, op een punt gekomen zijn, op een soort boiling point, waarbij dus de punten waar ze voor staan ononderhandelbaar zijn. En dat is iets heel absurds, want je hebt nou eenmaal te maken met een meerpartijensysteem waarbij allerlei verschillende belangen en allerlei verschillende partijen samenwerken. Dus op het moment dat je zeg maar over die Brexit heen walst en eigenlijk tegen al die mensen gaat zeggen van ja, maar dat kan niet, want als Engeland uit de Europese Unie gaat, heb ik gezegd dat nooit meer, dat is een onverbrekelijk verbond en we moeten als met een soort Europese eenheid, een Europese eenwording, die is heilig, dat moeten we vasthouden, daar mag geen barst, daar mag geen pres ingeslagen worden, daar mag geen krasje op te zien zijn. Op het moment dat je dat gaat zeggen tegen al die mensen die er tegenaan lopen en het daar moeilijk mee hebben, zet je al die mensen weg. Dus als je al die Brexit mensen wegzet, dan doet dat iets met die mensen. Want die hebben gewoon levens en hun eigen belangen en hun eigen dingetjes. En dat is een patroon wat zich allemaal herhaalt. En van de week had ik heel sterk voor ogen. Ik dacht van ja, als je naar de politiek kijkt, van wat is politiek? Uiteindelijk, we hebben een samenleving en die samenleving moet worden ingericht. En we hebben het dan over die inrichting. Je zou dat kunnen abstraheren als een herdistributie of een distributie van schaarse middelen. Primaire levensbehoeften, onderdak, water, eten, drinken, educatie. Dan komen daarna nog allerlei dingen bij. Maar dat is, zou ik zeggen, het allerbelangrijkste. Dus daar komt ook de infrastructuur uiteindelijk vandaan. En planologie en hoe we dat allemaal inrichten. Je zou kunnen zeggen dat politiek dat gesprek is. En ik dacht aan een voorbeeld. Namelijk, stel je zou een kastje in elkaar timmeren. En de vraag is, hoe gaan we dat doen? Hoe gaan we dat kastje maken? Dan zouden er allerlei verschillende manieren zijn. Dus de eerste zegt van nou, je moet eerst alle schroefjes sorteren en op een rijtje leggen. Je moet al die plankjes sorteren en dan ga je een tekening, een bouwtekening maken. En dan ga je dat allemaal één voor één doen. En de volgende zegt van nee joh, ik ga allemaal veel intuïtiever. Ik doe dat, ik begin gewoon ergens. En de derde zegt nee, dat moet je helemaal niet zo doen. Je moet gewoon snel even iets simpels in elkaar knallen, want er zijn belangrijkere dingen. En zo zou je 12 mensen aan het woord kunnen laten en iedereen heeft een totaal andere strategie. En wat wij nu doen met onze politiek is dat wij stellen iemand die zo'n voorstel doet symbool voor hoe hij in het algemeen in dingen staat. Dus diegene van dat schroefje sorteren. Daarvoor zeggen we van ja, maar jij bent zo pieterpeuterig iemand en dat zo ben je nou ook met klimaat bezig en zo ben je ook met immigratie bezig en dat schiet toch niet op. En zo gaan we eigenlijk een soort van ruzie maken over die strategieën om zoiets aan te vliegen. En dat is eigenlijk dus het persoonlijk maken van je politieke strategie en het persoonlijk maken van je belang daarbij. En het is het framen van je tegenstreven, dat zijn eigenlijk allemaal trucken in het spel geworden. En dat is ook wat je nu ziet. Dus eigenlijk dat zie je al dus al vanaf de Brexit. Doordat je eigenlijk wat jij nastreeft niet meer als een onderhandeling ziet, maar meer als een, het moet nu eenmaal zo gebeuren. Op dat moment gaat het natuurlijk al op dat vlak mis. Want er is altijd een onderhandeling over hoe dingen moeten gebeuren. En een van de dingen toen Trump verkozen werd die me het meest opviel, en dit heb ik vaker verteld, maar ik vertel het nog een keer. Ik weet nog dat ik aan iedereen die ik in die tijd sprak, vroeg ik één ding. Namelijk, wat denk jij dat het ergste is wat kan gebeuren als Trump aan de macht komt?
En al die mensen, stuk voor stuk, en zonder enige uitzondering, iedereen zei tegen mij dat hij aan de macht komt. Dat is het ergste wat kan gebeuren. Dus, en dit vond ik zo'n opvallend antwoord, omdat dat eigenlijk laat zien dat mensen het niet eens kunnen voor zich zien dat er een andere strategie dan jouw strategie verkozen wordt als de strategie om dingen op te lossen. En dat is iets wat dus eigenlijk in allerlei variaties nu terugkomt, dat mensen eigenlijk vinden dat wat zij, hoe zij de samenleving zien, dat dat ononderhandelbaar is. En dat is wat we nu zien gebeuren de afgelopen weken en de afgelopen dagen, is dat er een soort ononderhandelbaar verlangen is om het anders in te richten. En dat daarvoor eigenlijk zelfs mensen bereid zijn om daar ondemocratisch in te worden. En dus vanavond is er dan een demonstratie in Amsterdam waarbij mensen gaan protesteren tegen de verkiezingsuitslag. En dat is daar gewoon een voorbeeld van. Mensen willen gewoon niet dat dit waar is. En mensen willen er niet aan dat er ook andere strategieën mogelijk zijn. Oh ja, een ander heel goed voorbeeld is Marion Koopmans, die heel belangrijk stem was in de COVID-crisis, een viroloog. En zij zegt op Twitter, al dat gelul over vrijheid van meningsuiting, see where that got us. Dus zij zegt eigenlijk ook dat zij liever een ondemocratische oplossing heeft die in haar straatje ligt, dan een oplossing dan de democratie in werking. Dus ook hierin zie je weer van ja, het wordt gewoon, je krijgt gewoon je zin niet en je wil gewoon dat jouw wil wet wordt. Dus dat is het hele maffe aan deze situatie, is dat dus links progressieve mensen zo ontzettend niet kunnen verkroppen dat dit de situatie is en zo graag hun zin willen krijgen, dat ze zelfs ondemocratisch willen worden. En je ziet ook dat dus hun thema's niet links zijn. Dus het zijn niet linkse. Het zijn mensen die zich voordoen als links, die de facto niet meer links zijn, die in de beste huizen wonen en die de beste voorzieningen hebben, die er zelf warmpjes bij zitten, die gewoon goed hebben geboerd, die het goed doen en die zelf helemaal geen last ondervinden van al die dingen die zij, waar zij voor staan. En zij duperen eigenlijk grote groepen mensen in Nederland. Zodra je daar tegen ingaat, zodra de verkiezingsuitslag niet jouw verkiezingsuitslag wordt, gaan zij zeggen van, dan nog liever ondemocratisch beleid. Wat zij willen is waarschijnlijk liever nog een dictatuur, een linkse dictatuur, dan dat zij leven met het democratische resultaat. Terwijl die verkiezingsuitslag laat zien dat mensen op de een of andere manier, op een heel andere manieren met diezelfde thema's bezig zijn. En ik was zelf ook, om het af te ronden, ik was zelf ook op de verkiezingsavond was ik bij een event. Dat was op de Kring. En de Kring is ook een links progressief bolwerk. Daar zitten kunstenaars, wetenschappers. Het is een sociëteit voor kunstenaars, wetenschappers en mensen die op een maatschappelijke manier betrokken zijn. Daar werd ook gezegd, dat bestaat al 100 jaar. Harry Mulisch is daar nog lid van geweest enzovoort. Hè. Dus dat is best wel een kring met een bepaalde hartstocht voor de linkse progressieve zaak. Al waren daar ook VVD'ers en andere prominenten aanwezig. Bij dat event merkte ik ook dat mensen heel erg veel hartstocht hadden en heel erg boos en verdrietig waren en daar heel erg over wilden ventileren. En ik zei ook ik was een van de sprekers daar en ik zei ook van, volgens mij is het zaak om naar jezelf te kijken. Wij zijn die uitslag, wij zijn dat zelf. Wij zijn zelf degene waar die uitslag mee resoneert. Dus in plaats van weer een soort wij-zij verhaal van te maken, wij-zij verhaal die doet denken aan de Brexit en die doet denken aan Trump, probeer nou eens even terug te keren naar hoe dat was met Trump en hoe dat was met de Brexit. En probeer eens even die verhalen in herinnering te brengen van die mensen die zijn geïnterviewd. Want waaraan we konden zien dat het eigenlijk allerlei soorten mensen zijn. En probeer dat nou eens even toe te passen op het nu. Probeer nou eens even iemand als Wiert Duk mee te nemen die dus al die mensen heeft geïnterviewd. En die laat zien dat het ook linkse mensen zijn die nu wilden stemmen. En op het moment dat ik dat op dat podium zei, merkte ik dat er helemaal niet echt ruimte voor was, of dat mensen dat eigenlijk niet graag wilden horen, of daar heel hard tegen ingingen.
En dat, dat mag verder. Hè. Ik wil ook verder helemaal niet daar moeilijk over doen. Ik snap het ook heel goed dat die emoties hoog zat, die emotie hoog zat bij veel mensen. Maar wat ik interessant vond, waarom ik de anekdote in herinnering breng, is dat de organisator na afloop met mij kwam kletsen. En hij zei tegen mij van, ja, dat was wel een interessant moment. En toen wees hij mij al die mensen aan die in dat publiek hadden gezeten. En hij zei, nou, dat is de dochter van die en die beroemde persoon. En zij heeft voor hem gestemd. En dat is de zoon van die en die beroemde persoon. En die heeft nu sociaal contract gestemd. En hij ging zo heel het rijtje af. En iedereen in die zaal, en allerlei mensen in die zaal hadden blijkbaar ook, net als ik, een soort van uiteindelijk maar... ik heb mijn stem ook op Omtzigt geland. Terwijl ik, dat is het CDA. Dat is iets wat mijn vader altijd stemde. Waar ik het heel erg hartstochtelijk oneens met hem was. En terwijl ik een links iemand ben. Dus dat om aan te geven dat ik zelf ook de draad kwijt ben. En heel erg zoekende ben. En dus dat probeerde ik. Dat was het steentje wat ik probeerde bij te dragen aan die avond. En het was heel interessant om te merken dat dus heimelijk stiekem iedereen... de weg kwijt was geweest. En dat iedereen stiekem eigenlijk... zijn stem helemaal niet landde... in de voor de hand liggende bakjes. Terwijl daar toch in het collectief... een bepaalde hartstocht zat. Een soort van wij, links progressieve mensen... wij moeten een stem zijn... tegenover zij, de boosdoeners. En een van de mensen die daar aanwezig waren... die werd ook boos op mij... toen ik zei dat ik Omtzigt had gestemd. En in haar woede, in haar verontwaardiging... las ik een beetje in... van jij vuile verrader, want als jij niet dat had gedaan... had je misschien ook op Timmermans kunnen stemmen... en dan was Timmermans misschien wel groter geworden... en dan hadden we wel een groter iemand gehad tegenover die Wilders... Zodat hij niet de grootste was geweest. Dus er zat een soort van reflex in van we moeten iets doen en jij moet ons helpen... terwijl ja, dat zou de problemen niet wegnemen. In die zin zie ik natuurlijk helemaal niet zo somber in... en vind ik het best wel een hele interessante uitslag... omdat ik denk van... dit is iets wat je niet kan negeren, net als met Trump en net als met Brexit. Dit is zo'n duidelijk signaal uit je samenleving dat er iets is wat je onder ogen moet zien en waar je iets mee moet en waar je vervolgens naar moet luisteren. En dus als je dus als een soort strategische stemmer allemaal met z'n allen op Timmermans had gestemd, dan was dat onder het tapijt gebleven. En terwijl eigenlijk met dat hele simpele verhaal van die pakketjes energie en uitstoot die verhandeld worden, dat is maar één van de 100.000 verhalen waardoor je dit verhaal zou kunnen vertellen. Maar door dat alleen maar even te zien, zie je al hoe onbeholpen dat is en hoe dat niet het belang zou dienen voor degene die het probeert te adresseren. Wat het maf is, dat merk ik nu ook, dat merkte ik ook die avond en dat merk ik nu weer nu ik zelf aan het oreren ben, is dat het heel weinig over Israël-Palestina gaat, terwijl ik denk dat dat een heel belangrijke vonk in het kruidvat is geweest van deze verkiezingsuitslag. En dus het feit dat daar niet accuraat op die aanslag van Hamas wordt gereageerd en dat er een soort van... dat er eigenlijk best een gekke vertraging zit in het ritueel van afstand nemen van die terreurdaad. Je ziet een patroon vanaf 9-11 naar Madrid en Brussel en ook Charlie Hebdo en ook de Bataclan en al die terroristische aanslagen in Europa en Amerika. Er is altijd een ritueel. En ik zeg helemaal niet dat ik voor dat ritueel ben. Maar dat is nu eenmaal hoe het er blijkbaar gaat. Waarbij mensen meteen bijna met ellebogen zichzelf verdrukken. En anderen verdrukken om maar naar voren te treden. En te zeggen, ik neem afstand van deze terreur. Ik vind dat dat niet kan. En daar ligt een magische grens. En die magische grens is overschreden. Dus dit mag niet, dit kan niet. En ik stap naar voren om dat te zeggen. Dat is een belangrijk ritueel. En blijkbaar iedereen doet dat blijkbaar. En dat nu eigenlijk dat er een soort van moment was dat het even stil was. En dat er een soort tumbleweed voorbij kwam. En een soort woestijn. En dat er een vertraging op de lijn zat in die reactie. Dat er vervolgens juist heel veel pro-geluid kwam. En dat er demonstraties door de straten gingen. En dat mensen met door de straten scandeerden. Met leuzen van from the river to the sea, Palestine will be free. En met vlaggen wapperden. En dat ook daar niet adequaat op gereageerd werd. Is natuurlijk ook koren op de molen geweest van heel veel mensen die dan vervolgens schrikken. En dat Israël-Palestina verhaal is natuurlijk een heel ingewikkeld verhaal. En ik denk dat het wat fast-stretched is om daar nu ook helemaal in te duiken.
Het enige wat ik daarover wil zeggen is dat ik misschien het beste artikel wat ik de afgelopen... Ik heb geprobeerd om er heel veel over te lezen en om op die manier mee om te gaan. En dus ik heb in ieder geval een soort leestip voor mensen die dus... Die daar ook de hoed en de rand niet van weten. Of voor de mensen die ook net als ik in de war zijn. En niet goed te scherp stellen. Het is heel interessant. Want die Atlantic. Die eigenlijk altijd heel erg pro woke culture is. Die heeft een stuk gepubliceerd. Met als titel. The Decolonization Narrative is Dangerous and False. Waarbij je eigenlijk op een hele doorwrochte manier. Een soort stuk van 30 minuten leestijd. Uit de doeken wordt gedaan waarom die oversimplificatie van uit de woke beweging om het stuk te slaan in een onderdrukker en een onderdrukte, waarom dat juist in het geval van Israël-Palestina veel te kort tot de bocht gaat. En dan zie je dus ook wat zo problematisch is aan het dus eigenlijk het kapen van de culture wars van het Israël-Palestina conflict. Een ander goed boek wat ik deze maand ook weer opnieuw heb gelezen, wat ik zelf heel erg goed vind, is het boek van Wessels de Gussenklo over Israël-Palestina. Dat is eigenlijk, als je gewoon in heldere Nederlandse taal wil lezen hoe het nou in elkaar zit, dan kan ik dat boek ook heel erg aanbevelen. En wat ik dus in ieder geval samenvattend wel kan zeggen, is dat het absoluut niet handig is om mee te doen met dat geluid wat het conflict wil simplificeren in een onderdrukker en een onderdrukte. En dat het dus simpel is. En dat je dus onvoorwaardelijk achter de een moet gaan staan. En de ander moet gaan en de ander daarom moet gaan demoniseren. Wat ik dus merk aan mijn persoonlijke omgeving en ook als ik online ga, is dat heel veel mensen dit ook zien. En dus ook begrijpen op een intelligente, doorwrochte manier, op een gelaagde, op een meer lagere manier. Dus ook daarin zie je dat op het moment dat de media, niet handig reageert op zo'n brute terroristische aanslag en voor het eerst eigenlijk aarzelt in wat de standaardreactie altijd is geweest. Op dat moment zie je dus eigenlijk die mediawerkelijkheid. Dan zie je eigenlijk wat de invloed is van de culture wars op de media. Dus de media laat zich zo eigenlijk vangen, zou je kunnen zeggen, door gevoeligheden over en weer. En door dat je niet dit kan zeggen zonder dat te zeggen. En laat zich eigenlijk zo manipuleren of gaslighten in hoe wat de reactie moet zijn, dat er een soort absurditeit ontstaat. Want juist in dit geval gaat het om de Joden en om de beladen geschiedenis van de Holocaust. En als dat de inzet is en als er vervolgens leuzen worden gescandeerd die volgens sommigen genocidaire implicaties hebben, dan is het natuurlijk niet verwonderlijk dat daar mensen zich kapot van schrikken. En nog zonder daarin zelf per se partij te kiezen of zo, is het heel duidelijk dat heel veel mensen dat nu ook zien en dat dat onderdeel van de verwarring is en dat mensen daardoor ook gaan zweven en schuiven en opschuiven. Ook als de politiek daar niet handig op reageert en als de media daar niet handig op reageert, gaan mensen denken van ja, dan ga ik mijn stem ergens anders landen. Namelijk bij die partijen die dat wel agenderen. En ook dat is onderdeel geworden van het spel. En ik denk dat het wel heel erg belangrijk is om dat laagje ook mee te nemen. Dus dat is denk ik, dat vat het denk ik wel samen in de afgelopen 10 jaar. Eigenlijk in de jaren sinds na de kredietcrisis, wat al een enorme crisis was, hebben verschillende dingen meegemaakt. En is er een soort van cultuurstrijd ontstaan. De culture wars, zou je kunnen zeggen, waarbij mensen stelselmatig worden weggezet. De Brexit-mensen worden weggezet. De Trump-mensen worden weggezet. Maar ook de Zwarte Pieten-discussie in Nederland, mensen worden weggezet. In het racisme-debat, mensen worden weggezet. In het LGBTQ-debat, mensen worden weggezet. Wordt het transfoob genoemd. In het seksisme-debat worden mensen gecanceld. In al die
Er worden eigenlijk allerlei ondemocratische, niet-liberale pogingen gedaan om mensen de mond te snoeren, om mensen te framen, om mensen te stickeren, om mensen te stigmatiseren. Dan krijg je COVID, mensen worden weggezet, mensen moeten in lockdowns, bedrijven gaan failliet, mensen krijgen steeds minder kans om zich te ontwikkelen. Ja, wat ik het maffe vind is dat mensen blijkbaar denken dat dat bewegingen zijn die niet gezien worden en die niet geleefd worden. Mensen zien dat gewoon en mensen zien hoe dat gaat. En mensen zijn daar gewoon klaar mee. En mensen denken gewoon van ja, daar heb ik gewoon geen zin meer in. En er staan andere mensen op. Mensen die op een veel concretere, op een veel dagelijksere manier om die dagelijkse concrete zorgen bekommeren. En die krijgen dan hun stem. En dat is gewoon een verkiezingsuitslag. En al die dingen, al die ontwikkelingen bouwen mee. En dit is gewoon de uitslag. En daar moet je het gewoon mee doen. En dit is gewoon waar je mee te dealen hebt. En deal ermee. En dat is denk ik wat deze verkiezingen wel een stuk interessanter nog maakt dan een aantal vorige rondes, omdat dit eigenlijk precies zo'n Brexit-moment of zo'n Trump-moment is, waarbij je de uitslag zo stuitend en zo nietsontziend is, dat je er gewoon weg iets mee moet. Ja, dat valt het wel samen voor mij, denk ik. Ik heb, dit is dus best wel misschien weer chaotische samenvatting, maar dit is hoe ik er inmiddels een beetje naar kijk. Ja, hoe zeg je dat? Ik laat natuurlijk nu ook weer heel veel dingen buiten beschouwing, maar dit valt het voor mij wel even samen van nu. Ik weet het verder ook niet. Ik vind het ook een hele ingewikkelde situatie. Ik moet zeggen dat ik ook geen echt geen zin heb in hoe dit weer onderdeel wordt van de culture wars, hoe dit weer gepolitiseerd wordt, terwijl het politiek is. Maar ik zei een paar weken geleden nog van ja, weet je, toen met Israël-Palestina was ik al sprakeloos en kon ik eigenlijk geen woorden vinden meer voor de absurditeit en de absurde omkering van alles. En toen zei ik nog van ja, ik heb helemaal geen. Ik zei één ding is wel duidelijk, namelijk dat het elke keer nog erger wordt dan de vorige ronde. COVID was al erg en toen kregen we nog Rusland-Oekraïne en toen kregen we nog Israël-Palestina en alles. Elke keer denk je van nou, nu moet de culture wars wel voorbij zijn. Want de absurditeit is nu zo ontzettend optimaal. Dat mensen wel moeten zien dat het onherroepelijk in de knoop zit. En dan gaan mensen toch weer nog meer double down. En dan krijg je nog meer ergere culture war situatie. En ik zei een paar weken geleden van ja, ik weet nog niet hoe. Maar je zult zien dat het nog weer erger wordt. En ik vrees dat dat wel waarheid is geworden. Dat is de 37 zetels voor Wilders. Dat wat we de culture wars noemen wel nog meer op scherp zet. In plaats van nu eindelijk op gaat lossen. Hoewel de absurditeit niet groter kan. Dus zoals volgens mij heel goed op Twitter werd samengevat. Er was gisteren een demonstratie in Utrecht. Eerst een demonstratie om tegengeluid te bieden tegen deze ontwikkelingen. En vervolgens een demonstratie waarbij de pro-Palestina leuzen weer klonken. Dus eerst ben je op een, tegen de democratie. En vervolgens ben je, ga je leuzen roepen waarbij Joodse mensen ook weer schrikken van genocidaire implicaties ervan. En dat allemaal onder het mom van vrijheid. Een soort angst voor Wilders. Dus een angst voor totalitarisme. En een angst voor een soort herleving van een soort Hitler 2.0 of zo. En met dat in je achterhoofd ga je dan eerst tegen de democratie zijn. En vervolgens pro-Palestina leuzen zo scanderen dat ook weer Joodse mensen de stuip op het lijf jaagt. Dus, en waarbij ik absoluut niet mezelf wil positioneren in het veld, maar alleen maar wil laten zien hoeveel binnenste buitenkeringen van binnenste buitenkeringen van binnenste buitenkeringen hier tegelijkertijd plaatsvinden. En dat het bijna niet meer uit elkaar te trekken is hoe dat in elkaar zit. En het is gewoon één grote mijnenveld geworden. Dus wat ik altijd heel erg goed vond aan Fawlty Towers met John Cleese was dat hij, als de absurditeit zo groot was geworden dat het niet meer te redden was, dan sprong hij in een rieten kist en deed hij die klep vlug dicht en die kist werd afgedragen en dan zag je de aftiteling. En ik denk dat hij dat ook maar moet gaan doen voor deze video. Dus ik spring gewoon dadelijk in de spreekwoordelijke rieten kist en dan wordt die kist afgedragen en dat is het einde van de video. En dan
Wat meer weet ik ook niet over te zeggen. Ja, misschien moet ik tot slot zeggen van, mocht je mijn gekke poging om hier op een soort YouTube manier maar weer een soort van artistieke vertaalslag van te maken, mocht je dat waarderen, ik kan alle steun kan gebruiken. Ik zou zeggen, subscribe hier onder dit kanaal. De linkjes naar de artikelen en naar de dingen die ik heb aangehaald vind je ook altijd onder de video. Dus mocht je nog weer wat verder willen verdiepen in de dingen die voorbij zijn gekomen, dat kun je onder de video het allemaal terugvinden. Mocht je me willen steunen via Patreon, via Petje Af, alle steun is meer dan welkom. Hier wil ik het bij laten. Stay tuned. Tot volgende week. Ik weet niet of ik dit vaker ga doen, maar over en uit.